plakhoes. Tomke en Romke binnen voor het hoes. Zoef. Zoef. Dit het in de loft. Wat wie je dat? Dat wie een vogeltje. Zo, ik kan pakken hier. Ze plakken wat in de morren. Hè? Dat is gek. Oh, nou vleren ze weer voort. Tomke en Romke draven naar Cornelia. Cornelia, kom gauw. We hebben plakvogeltjes. Plakvogels? Waar dan? Hier zit de morgen onder het dak. Echt weer. We gaan ze zelf jongen. Echt weer. Oh? Cornelia rent gauw mee. Zoef. Zoef. Giet het op een ei. De vogeltjes ben waarom. Ja. Oh, en ze plakken weer. Oh, wat schattig. Waar zweltjes. Ze plakken een nest van klaaiklutsjes. En als het nest klaar is, lezen ze eikens. En daar komen jonge vogeltjes uit. Het zijn plakhuis wel sterk, Cornelia. Ik hoor geen koer van klaaiklutsjes. Zo. Die zweltjes ken heel goed metselen, Romke, maar ze zijn nog lang niet klaar. Kom, we letten ze mooi naar rest. De zweltjes haat maar drok. Ze vliegen heen en weer met klaaiklutsjes. Ze plakken en plakken. En dan is het plakhoes klaar. Een roende bal met een gatje erin. Cornelia shot naar het waarbericht op het televisie. Oei, we krijgen vannacht de wien. Misschien wel stwarm. Stwarm? Giet het plakhoeske dan net stikken? Dat zit wel stevig ongeplakt, ja. Misschien valt het hier wel wat ta. Nou, maar gauw sliepen, Tomke. Het is nacht. Het begint hut te waaien. De wind blaast en blaast in het nest van de zweltjes. Tomke kan er haast net van sliepen. Zou het wel goed komen met het plakhoes. Tomke is al heel betiet wekker. De wien is voort. Gelukkig. Oh, ik moet kou zien bij het hoes van de zweltjes. Dan wil ik wel mee, want ik ben ook al wekker. Oké. Tomke loekt gauw de jas over de pyjama aan en zit in zijn leerskes. Cornelia sliept nog. Heel stil sloepen ze naar boeten. Wat leidt er op het tegels? Oh, Romke. Zo nou. Allereerst stukjes klaai op een groen. Ja, dat is van het plakhoes. Er is een stuk arbeid. Dat had de wien vannacht niet in. Maakt het nou? De vogeltjes kind toch net in een stikken hoes waaien? Ik weet al wat, Tomke. Wij moeten het hoeske plakken. Toen haast op zo'n grote pot met liem. Dat is een geweldig idee, Romke. We plakken eerst de klaaiklutsjes onder elkaar. En dan klimmen we op een trap en meisje het nest weer heel. Ja! Heel stil helle Tomke zijn pot met papierliem Ja, sa. en 2 kwastjes uit de hoes. Hij smat een klodder liem op een paar klutsjes klaai. Ja, sa. Dan moet het doorplakken. Och, heen. De klaaiklutsjes plakken net aan elkaar. Tomke trilt en trilt. Hebben het leuk. Nou. Zijn vingers plakken. En de liem zit al op zijn leerskes en zijn jas. Oh, doe nou, Liem. Plak dan. De meeste volle meer liem op het wand, Tomke. Dan plakt het vast wel. Dat doe ik. Romke kiepert de hele pot liem oer de klaaiklutsjes. Zijn pootjes zitten er al onder. Op zijn snuit hing het een fikse klodder. Het wordt één grote bargeboel. Oh, bah. Maar plakken? Nee, dat slag het net. Nou, Oh, ben je hem hier? Ik zocht je hem al.
Wat doe je hem zo meteen uit bed? We bezieken het plakhoeske van de zweltjes te maaien. Dat is stikken. Dat had de wien dien. Maar het wol net. De liem wil de kleiklutjes net plakken. Nee, de kleiklutjes net. Maar jem plakken wel van alle kanten. Ik vind het zo sneu dat het plakhoes stikken is. Hier mijn vogeltjes. Ja, Zoef, zoef, giet het in ien. 2 vogeltjes vliegen omheen met elk een kleiklutje in de bek. Ze beginnen gauw te plakken. oh, sjoch. Dat binnen de metselers alweer. Die kunnen plakken als de beste. Mij haar een eigen liem. En als het 1 keer goed droog is, krijgt geen wien het meer stikken. Oh, gelukkig. En nou, hup, in bad jemmen. Allebei, lietse plakkers. Oké. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tonke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zorg op tomke.nl voor meer informatie. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.